Hoi, welkom bij One Bar Groove Songs. We gaan een liedje doen van Queen, Another One Bites the Dust. Hij is 110 beats per minute. Ongeveer dit tempo. We gaan hem rustig opbouwen en we gaan het hele liedje meespelen. Rustig beginnen. Zo, als je hoofdstuk 2 hebt gedaan, heb je die basisgroove gehad. En dan moet je er op een gegeven moment een beetje tempo in krijgen. Dus speel even met me mee en dan ga ik je wel even opjagen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ja, als je op dit tempo kan spelen, kom je wel heel eind weg. De kunst is straks om het hele liedje vol te houden. Eigenlijk 90% van het liedje is ongeveer wel de basisgroove. En hij doet ook andere dingen, maar wij spelen gewoon lekker die basis door. Maar af en toe krijg je ook een andere mate tussendoor. Even langzaam. 2, 3 en 4. Dus op en 4 krijg je twee keer snare. 3 en 4. 1, 2, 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 3 en 4. Oké. En dan de hele regel. Als het nog niet lukt, dat is niet erg, dan kan je gewoon de hele tijd de basisgroove meespelen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Nou, als je dit kan, dan gaan we met muziek meedoen. Dus, ik ga hem aanzetten. En we beginnen eerst een heel stuk alleen maar de basisgroove te spelen. De kunst is dat je in het ritme blijft. Ik speel gewoon lekker mee. Maar je kan ook, als je wil, af en toe een crash erbij doen of een feel. Maakt niet uit. Je kan hem meerdere keren doen. Je kan hem steeds weer wat erbij doen. We gaan beginnen. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Let's go! Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge?
Zo, nou dat was Another One Bites the Dust. Dit liedje kan je natuurlijk op verschillende manieren spelen. Ik heb expres alleen maar die basisgroef gespeeld. Af en toe die tweede maat erbij. Maar je kan ook mee oefenen met alle andere ritmes. Bijvoorbeeld van hoofdstuk 2. Ga lekker oefenen en probeer hem ook eens zonder drums. En zonder mijn getetter. Dus zoek hem even op Spotify of YouTube. En lekker drummen. Veel plezier. Bye.